Nou, we zitten vandaag aan het einde van de dag, 15 oktober 2016. Naast mij René. René, welkom. Hi chef. We hebben vandaag een hele leuke dag gehad met de strijkers. Hè. Je hebt die allemaal geregeld en ook de arrangementen. Voor Chef en Friends, we kennen elkaar natuurlijk van de Brabantsymfonie. Precies. En in de slipstream gebeuren dit soort dingen, het is altijd leuk. Absoluut. Perla komt er ook even gezellig bij staan. Vertel eens over je achtergrond, René, voor de wereld, hè, ons YouTube, daar kijk je naar zelf alles in, heb ik begrepen, ga je door laten kijken. Ja, ik denk dat wij elkaar nu 6, 7 jaar kennen. Ja. En ja, inderdaad, we kennen elkaar van jouw Brabantsymfonie. Ja, mijn achtergrond, ik vind het ontzettend leuk om muziek te maken en ik doe dat graag op heel verschillende dingen. Ik speel piano en sinds een 15 jaar ook cello erbij. En ja, elke soort muziek vind ik wel leuk. En ook het schrijven van muziek vind ik erg leuk, het arrangeren. En die combinatie, daar vinden wij elkaar wel in, al de laatste jaren. Ja, want we waren met Chef en Friend bezig en ja, ik heb je natuurlijk leren kennen van jouw strijkers achtergrond en de orkesten. En toen kwam het idee op om eens een keer met de echte strijkers te gaan werken. Precies. En dan halen ze normaal uit de doos, zoals dat wordt gezegd. Hè. En je hebt er vandaag 7 opgezet. Plus een eigen solo of cello. Ja, klopt. Want dat was dan weer een leuk idee. Misschien we mogen het wel verklappen. Ik had een liedje van mijn vriend Han Hoorn. Voor altijd 17. En ik zou het zelf gaan zingen. En ik ga dat inspelen op de piano bij Leon in Zwolle. En ik stond echt in mijn kop dat 5 coupletten had. En bleek het, toen was het klaar. Toen ging ik dat ding inzingen. Ik denk, ik kom een couplet tekort. Maar dat bleek er niet in te zitten. Toen dacht ik, hoe gaan we dat oplossen? Nou, toen dacht ik van, weet je wat? We doen 3 coupletten en daarna een instrumentaal stuk. En dan lijkt me dus zelf wel heel mooi erin. En dat is ook mooi, hè, geworden. Ja, we hebben het vanmiddag opgenomen, dus het had wat voet in de aarde. Maar ik geloof dat het resultaat best redelijk is. Je bent wel tevreden, hè? Ja, eigenlijk wel. Ja, het is voor jou ook de eerste keer, denk ik, hè? Het is de eerste keer inderdaad. Dus wat dat betreft, ja, dat is ook weer leuk. Anders kom je er ook niet op. En ik vind het sowieso leuk om met jou samen te werken. En ja, het was vanmiddag erg leuk om die solo te mogen spelen. Ja, daarom. Nou, het was een toetje op de taart met al die strijkers. En ik wil jou ook bedanken voor de arrangementen die je gemaakt hebt. Graag gedaan. Voor hoe het allemaal regelt, want jij legt de lijntjes uit naar... de achterband strijkers, want ja, dat zit meer in jouw systeem dan in de mijne uiteraard. Ik ben meer van de gitaristen en de bassisten en de drummers, hè. Zo werkt dat. Precies. Maar samen komen een eind. Ik hoop dat je straks ook heel tevreden kunt zijn over de eindmix met alle vioolstukken. Heel nieuwsgierig. Dan zien we elkaar sowieso voor die tijd. Maar we zien elkaar bij de cd-presentatie, dan hoop ik er een leuk feestje van te maken. Absoluut. Nou, ik ben heel nieuwsgierig wat er uitgekomen is vandaag. Goed zo. Dankjewel René. En, we gaan gewoon door met andere leuke dingen. Absoluut. Muziek. Altijd. All in.